kwart van het aantal banen weg en het onderwijsaanbod op de schop. Het University College Roosevelt in Middelburg grijpt fors in. Wij gaan ervan uit dat we met die 2 miljoen besparing de toekomst aan kunnen. Of het genoeg is, dat kunnen we niet voorzien. Straks meer hierover met ook de reacties uit Politiek Zeeland. En verder in het nieuws vandaag. Cel en TBS geëist voor seksuele chantage. En dit is geen hout, maar een bod. Goedenavond. Na een week van onrust over de toekomst van University College Roosevelt zijn vandaag de reorganisatieplannen bekendgemaakt. Het UCR wordt een stuk kleiner en gaat 2 miljoen euro per jaar bezuinigen en schrapt een kwart van het aantal banen. Het is een pijnlijke ingreep, maar volgens het bestuur onvermijdelijk. De trigger voor dit soort ingrijpende beslissingen is altijd een financiële. En daarnaast merken wij dat ons programma, wat eigenlijk al 20 jaar het klassieke Liberal Arts and Science programma is, dat wat minder aanspreekt bij de huidige generatie studenten. Met deze reorganisatie gaat u jaarlijks 2 miljoen besparen, is het idee. Is dat genoeg? Wij gaan ervan uit dat we met die 2 miljoen besparing de toekomst aan kunnen. Of het genoeg is, dat kunnen we niet voorzien. Maar we denken dat dit wel het minimumbedrag is wat wij zullen moeten besparen. Vorig jaar vierde het UCR nog feestelijke 20-jarig bestaan. Hoe ziet het UCR daarover nog eens 20 jaar uit? Als interim dean is mijn opdracht om de toekomst van dit college, het überhaupt overleven van dit college, om daaraan te werken, daarvoor zorg te dragen. Dus die toekomst is nu het overleven van een moeilijke periode waarbij de studentenaantallen onvoldoende zullen zijn. Die periode van mijn verwachting 1 of 2 jaar, die moeten we eerst zien te overleven om inderdaad hier een gezond en robuust college in stand te houden. En ik praat erover verder met onderwijsverslaggever Jannes Goedbloed. Ja, we hoorden het de dien net zeggen, het is overleven. Hoe reageren de medewerkers en de studenten op dit nieuws? Ja, afgelopen maandag gingen de studenten al de barricade op om te protesteren tegen deze bezuinigingen. En ook de ontslagen medewerkers hebben al van zich laten horen. Dus je kan wel zeggen dat het al heel wat teweeg heeft gebracht. Ja, even terug naar dat overleven, wat de dien net zei. In hoeverre kan dit niet het einde van de UCR betekenen? Dat is niet ondenkbaar, want de begroting van dit jaar, daar missen ze al 1 miljoen euro op ten opzichte van normaal. En ook het aantal inschrijvingen voor komend jaar liep al terug. Maar ja, na al deze ophef kan ik me zo voorstellen dat het aantal inschrijvingen nog verder terugloopt. Want dit is nu precies de tijd van het jaar dat studenten zich op moeten geven. En dan komt er ook nog eens een wet aan die het aantal buitenlandse studenten in Nederland moet gaan terugdringen. Dus het UCR gaat inderdaad zware tijden tegemoet. Dat terwijl ze vorig jaar nog een 20-jarig bestaan vierden. De onderwijsinstelling is in 2004 opgericht. Toen heette het nog de Roosevelt Academy. Al vanaf de oprichting was het geen gewone universiteit, maar een kleinschalige brede bacheloropleiding. Met veel persoonlijke begeleiding en alle lessen in het Engels. In 2013 veranderde de naam in het University College Roosevelt, UCR dus. En het UCR werkt nu nauw samen met de Universiteit Utrecht. Er volgen op dit moment zo'n 500 studenten een bacheloropleiding en een groot deel van hen, rond de 70%, komt uit het buitenland. Vorig jaar vierde het UCR nog zijn 20-jarige bestaan. Ja, dat zijn feestelijke beelden die we zagen, maar hoe gaat het nu verder? Ja, die ontslagronde waar we het over hadden, die is op dit moment al in volle gang. Dat nieuwe lesaanbod, wat net ook al genoemd is, dat moet volgend schooljaar ingaan. En ondertussen wordt er hard gewerkt om die wet, dat het aantal buitenlandse studenten moet gaan terugdringen, om die wet aan te passen of tegen te houden. Dus ja, de komende tijd is het voor het UCR wel echt de rop of eronder. Ja, Jannes, dankjewel. Want we gaan voor de politieke reacties naar het Abdijplein in Middelburg. Daar staat voor ons collega Ariane Lafort. Ja, hoe zijn de reacties daar op het nieuws van vandaag? Nou, provinciebestuurder Harry van der Maas, maar ook bijvoorbeeld de Middelburgse onderwijswethouder Willemien Treurniet, die zeggen dat ze het volste vertrouwen hebben in de nieuwe koers van de UCR, die meer studenten moet aantrekken, meer beta-vakken en ook betere banden met de Zeeuwse bedrijven en instellingen. Maar bijvoorbeeld het Middelburgse PvdA GroenLinks-Kamerlid Anita Pijpelink zegt zich toch wel zorgen te maken over de ontslagen UCR-docenten, die vaak ook verbonden zijn aan de HZ en
onderzoeksinstituut NIOS. Bang dat die docenten dan toch echt helemaal uit Zeeland gaan vertrekken. Wat ze wel allemaal zeggen is dat de UCR nu in problemen zit. Heeft niet alleen te maken met Haags beleid, maar toch ook met een verouderd onderwijsaanbod waar studenten steeds ontevredener over waren. Ja, daar hoorden we de collega Jannes Goedbloed er net ook al even over. Wat kan de politiek doen om het UCR te helpen? Nou, er zijn op dit moment veel gesprekken achter de schermen. Gisteren nog een groot overleg tussen de UCR, de HZ, Vlissingen, Middelburg, de provincie en de werkgevers van VNO-NCW. Om een sterkere lobby op te zetten richting het kabinet. Om het toch definitief mogelijk te maken dat buitenlandse studenten naar Zeeland mogen blijven komen. En dat het onderwijs ook in het Engels gegeven mag blijven worden. Waarnemend commissaris van de Koning Hugo de Jonge, die ook in Den Haag aan het lobbyen was voor deze zaak. Maar wat ook wordt gezegd, de UCR is niet de enige die in de problemen zit. Kijk naar andere grensregio's, bijvoorbeeld de Universiteit van Twente daar. Ook daar hetzelfde probleem, teruglopende studentenaantallen en docenten die ontslagen worden. Ariane, dank je wel. En tot zover onze berichtgeving over de reorganisatie bij het UCR. Meer daarover natuurlijk op onze website omroepzeeland.nl en natuurlijk ook in onze app. Gaan we verder met de rest van het nieuws. Op de A58 bij Nieuw- en Sint-Joosland is vanmiddag een bus in brand gevlogen. Er zaten geen passagiers meer in en de chauffeur kon ongeschonden de bus verlaten. De bus is grotendeels verwoest door de brand en vanwege het blussen en bergingswerkzaamheden is de A58 nog lange tijd afgesloten in de richting van Bergen-op-Zoom. De omloop van Borselen gaat dit jaar niet door. De organisatie kan geen politieagenten inzetten die het wielerevenement moeten begeleiden vanwege de NAVO-top die in juni in Den Haag plaatsvindt. Eerder werd om die reden ook al een streep gezet door de ZLM-tour. Wat de gevolgen van de NAVO-top voor andere Zeeuwse evenementen is nog niet duidelijk. Tegen een 23-jarige Middelburger is 6 jaar gevangenisstraf en tbs met dwangverpleging geëist. De man dwong meerdere tieners tot het verrichten van seksuele handelingen en beelden daarvan naar hem door te sturen. De gevolgen voor hen zijn in sommige gevallen groot. Ze kampen met depressie en zelfmoordgedachten. Nou, voor een strafeis is altijd natuurlijk eerst bepalend de ernst van de feiten. Nou, en daar hebben we in dit geval rekening mee gehouden dat het om veel slachtoffertjes gaat. Jonge slachtoffers, kwetsbare slachtoffers. En daarbij houden we ook rekening natuurlijk naast de ernst van de feiten ook met de persoon van verdachte. En daarvoor is die TBS-maatregel zo belangrijk. Deskundigen adviseren een lange intensieve behandeling voor de verdachte die zo snel mogelijk moet beginnen. Toch vindt het OM dat een celstraf van 6 jaar op zijn plaats is. Ook een doel van de strafzaak is dat er vergelding niet plaats te vinden voor de ernst van de feiten die hij heeft gepleegd. Ook voor die slachtoffers die zoveel schade hebben. En daarvoor moet er ruimte zijn voor een onvoorwaardelijke gevangenisstraf. De rechtbank doet over 2 weken uitspraak. De provincie slaat 2 vliegen in 1 klap met een speciale regeling waarmee verpaupering wordt tegengegaan en de woningnood wordt verminderd. Dankzij een subsidie kunnen leegstaande monumentale panden worden omgebouwd tot woningen, waardoor die oude panden dus niet meer verpauperen. Zoals in Hulst, waar projectontwikkelaar Kennedy West in het centrum een monumentaal gebouw heeft gekocht dat al jaren leeg stond en heeft getransformeerd tot een appartementencomplex. Dit pand heeft heel veel verschillende bestemmingen gehad. Het is onder andere een broederhuis geweest, met boven ook slaapkamers voor de broeders. En een school waar mensen les kregen. Ja, en heel veel van die oude elementen zijn bewaard gebleven. Daarna is het ook nog een poos een bank geweest. En daarna ook nog gebruik geweest voor kantoren die hier hebben gehouden. Voor hij de subsidie kreeg van de provincie moest Matthäus eerst voldoen aan een aantal criteria. Er staat dus de kwaliteit, waarin je plan omschrijft wat je gaat realiseren. Zoals in dit pand wat je gaat behouden, wat voor doelgroep je voor gaat realiseren. Ja, en ook financieel dien je de begrotingen in te dienen, hoe dat in elkaar zit. En de provincie toetst dat met externe partijen. En op basis daarvan kennen ze punten toe. En als je dan goed een stukje werk hebt ingeleverd, jawel, dan krijg je een telefoontje. Het gebouw heeft inmiddels 8 appartementen die binnenkort in de verhuur komen. En daar is de provincie erg blij mee. Leegstaande panden in binnenstedelijk gebied met verpaupering, dat moet je natuurlijk niet willen. Dus op het moment dat je dat opknapt, is dat voor de hele omgeving is dat goed. En de andere natuurlijk, die ligt heel erg voor de hand. Met de huidige woningnood is iedere woning die we kunnen realiseren natuurlijk geweldig.
En dat betekent dat we dan ook geen grond nodig hebben. Dus we hoeven daar ook geen buitengebied voor op te offeren. Op deze manier help je langs alle kanten. De subsidie die Kennedy West heeft gekregen is onder meer gebruikt om de duurzaamheid in het pand te vergroten. Dus de appartementen hier zijn allemaal A-labels plus. En dat is best in een monumentaal pand waar je heel veel laat zitten. Uitdagend. En het tweede is duurzaamheid en de elementen die bewaard blijven. Van der Velde merkt dat er veel gebruik wordt gemaakt van de regeling en is trots op de resultaten die tot nu toe geboekt zijn. Inmiddels hebben we natuurlijk 4 miljoen uitgegeven en dat heeft geresulteerd in 300 woningen. En dat is toch best een substantieel aantal in een tijd waarop iedere woning er één is, waarop grote behoefte aan is. Matthäus denkt ook dat de regeling een positieve bijdrage kan leveren aan het woningtekort in Zeeland. Ik denk dat het hartstikke goed is dat de provincie op plekken waar het nodig is om de panden te transformeren helpt. Vandaar ook de helpregeling. Hij moest een paar keer goed kijken, maar toen zag hij toch echt goed. Dit weekend vond Bas van der Zanden in de Oosterschelde een bot van een vinvis. In eerste instantie dacht bioloog en hobbyduiker Bas van der Zanden afgelopen zaterdag dat hij een stuk hout zag liggen. Toen dacht ik, maar die kleur klopt niet helemaal. Dus vervolgens heb ik dat eens wat beter bekeken en dan ben ik er langs gaan zwemmen en ik kwam erachter dat het een enorm groot ding was. Het bleek een gigantisch kaakbot te zijn. Waarschijnlijk van een jonge, gewone vinvis. Een dier dat je niet in de Oosterschelde verwacht aan te treffen. En dat roept vragen op. Hoe dan? Dit verwacht niemand. Dit zijn dieren tot 27 meter lang. Kan die door de kering heen? Hoe lang ligt dit bot hier al? Op die vragen hoopt hij na onderzoek van het bot antwoord te krijgen. Het kaakbot ligt nu in de vriezer bij Neeltje Jans. Hij hangt niet boven uw bed nu? Nee, en dan wil ik hem ook niet hebben. Ik wil hem in het publiek hebben. Ik wil dat mensen ermee in aanraking komen en het liefst zoveel mogelijk kinderen. Is dit de vondst van uw leven? Ik denk het wel. Ja, echt. Dit is wel een uniek exemplaar. Ja. De koude lucht van begin deze week is weg, maar de zon ook. Het was bewolking en hier en daar regen wat de klok sloeg, maar wel warmer met 10 graden. De bewolking blijft nog wel even, maar ondanks dat zal morgen eerder op lente dan op winter lijken, met temperaturen tussen de 14 en 17 graden, met af en toe ook zon. Kijk, dat zijn nog eens de goede berichten. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Alles is natuurlijk ook terug te vinden op onze site of in de app. Voor nu nog een hele fijne avond.